We hier het al aankondigen. Min waar en storm waar. Nou, van de middag weet ik goed rekken. Wel, joen en vannacht. Laat ik eerst eens beginnen met het waarbeeld. Dan heb ik het over eerst nog ruim, daarna een paar buien, maar ik al flinke opklaring vannacht. Temperatuur om het bij de zon graden heen. Misschien 8. En dan de wind. Nou, die zal sterk wezen. Eerst even wat aannemend doen en dan heb ik het door een huddewind, stormig. Maar later joen en vannacht komt uit west-zuidwest in het kustwaardgebied. Boven is er maar een kracht 8 tot 9, steeds maar storm. En dan hebben we later vannacht tussen 4 uur vannacht en manier 10 uur waarschijnlijk het hoogtepunt van de storm. Maar zware storm in het waardgebied krijgt 10. En wat betekent het nou voor het verste loon? Een hudde ontstormige wind, maar ik zware en tegenzware windsteden. Dus een waarschuwing voor het verkeer. Het kunnen windsteden zijn in kracht 10, Alve en in het waardgebied misschien nog wel hoger. En dan morgen. We beginnen met een aantal stormbuien. Maar de zin en wind en windterrein, het droge waar ik, in de middag is het dan ik droeg. Temperaturen morgen, ik denk zo om de beide Alve 12 graden heen, dat moet de helje wezen. En de wind. Eerst nog storm, maar in de middag jouwt de wind stadig over deel, wordt die krachtig onthut uit west en zuidwest waai. En dan terug naar de joentijd, het ligt droog te blijven en op naar het fruitsjoch. Sneun, de dag van Sinterklaas. Sinterklaas treft het grootste pad van de dag toch wel droog waar. En we hebben de zinnen erbij, let er meer bewolking en een temperatuur om er bij de 12 graden heen. Op sneun. Rijn, betieden Rijn, een zuid-zuidwestenwind en dan hebben we toen zo'n 11 graden en op manje, ja, lijkt het een meest droege of hier een dal droege uit worden. De zin is erbij en het wordt dan zo'n 10 graden. We maken hem aan, maar we hebben in het minnenwaarsje.